een bijzondere vensterbank. Hier op een Ruiver. Huisje 13, och wat leuk. En de onvermijdelijke, bijna, mini-biep. Even kijken wat ze allemaal hebben. Want ik kan ze ook een beetje zien wat hij woont, hè. Piraat in zicht. Nou, kindjes denk ik. Oh, Ben. Old McDonald's. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. En, oh, dat is ook een klassieker. Jongens, ik ken hem gewoon een complete aflevering. Terwijl we alleen bij de rupsje nooit genoeg. Allemaal. Het zien toch heel veel kinderbeuk. Oh nee, ook iets van Bernlef. Oh, Tatjana de Rosnay. Haar naam was Sarah. Ook verfilmd als ik me niet vergis. Maar dit was eigenlijk wat ons aandacht trok, hè? Is wat uit Jezus had een, wat is dat? Een cd of zo? Op de kop. Oh ja. Iets van goud. En weet je waarom door de verf van de kop af is? Weet je niet, hè? Een mank. Nee, die die pakten ze in de kale- hand en dan kosten ze mij stoekkrijten. Oké. Of het... Tenminste, dat heb ik ooit eens eenmaals huren zeggen. Eens kijken of... Nee. Huur niks. Is toch... Ah, Goeiedag! hoi, Hallo! hoi. Joosten! Kijk hem op. Ja, want dat stond op de... Dat stond Familie jongens daar. Oh, Ja. mogen we verder komen? Geen Ja? komen. Kijk. Ja. Dus, Truslip. Goeiemorgen. morgen. Trusje goed. Is dat nou een viever of is dat een aquarium? Ja. Wie geeft wat nemen? Wat een gaaf ding. Ja. Zal ik wel vaker tegenkomen of niet? Nee. Niet? We gaan nou richting de 3000ste aflevering, maar dit heb ik nog nooit gezien. Met een, Net? nee, het zijn koois, hè? Ja. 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 Een kooiviever met een raam erin. Ook dat. Ja. Want dan lieken ze nog groter. Nee, dat zit erin, maar dat is niet. Oh, is dat ware grootte wat ik dan zie? Ja. Ja? Ja. Ja. Oké. Maar het is wel een beetje wat grappig. Nee, die zijn zo groot, hè. Ja. Wat een leuke plek heb je hier. Ja, dank je. Hier is veel tijd en werk ingestoken. Ook dat is wel. Of heeft ze het Ja. laten doen? Nee, Nee. nee, doe alles zelf. Is dat zo'n handige? Ja. Ja. Ik En daar kan ik met geluk voor je spreken. Hoi. Lon. En dat is? Ot. Ot. Wat leuk. Zo van Ot en Sien. Ja, Van Ot en Sien. van orde Oh, wat grappig. Sien zoekt er zich over 10 jaar maar. Oké. Ot, wie oud best, hè? 9. 9. Ja, nee, dan zien meetjes nog niet zo interessant, hè? Alleen maar vervelend. Ja. Ja, ja. heb je er nog meer? Nee. Oh, dus Nee. geen zien. Nee. Nee, Dus die moet er zoeken. Die moet er zoeken, ja, Ja. zoals mam zegt. Ja. Ja. Hé, maar wat een leuk... Echt, zo leuk als ze voor het hoestie is, dan verwacht ze dit niet. Ja, maar zo hebben we 15 jaar geleden ook het huisje gekocht. Oh, toen had je dit al in de... Nee, dit was de eerste koophoes waar we gingen kijken. Ja? En toen liepen we achterom en toen hebben we zo, ligt toch wel een tuintje bij eigenlijk, was van veel goed niet zo is. Alleen het waren niet zo. En heb je iets getekend? Of is het gewoon uit de Nee. kop? Hier zit de tekening. Oké. Ondertussen is de tuin ook al 3-4 keer verbouwd. Ja.
Ja. Oh, is dat er zo, nou, als het kloor is, dan, Ja, dan ga je dan alweer nieuwe dingen bedenken? Ja, We hebben alle twee wel, hoor. Ja. Ah, Ja. Ja. dus twee creatieve geesten. Ja, kost ook altijd geld. Hè. Ja, maar ja, geld moet rollen, hè? Ja, dat klopt. Topmaat, hè. Topmaat. Weer van nog eens van de Ruiver. Ik ja. Oké. Ja. En dich? Voor Kessel. Oeh. Die is zelfs... de Maaienmeuver. De Maaienmeuver gegonnen. Ja. Ja. Deed dat geen pien? Nee. Nee, Kessel, Nee. Kessel is toch ook een prachtig deur. Ja, dat klopt, maar ik had gezien het rij van meer. Qua voorzieningen? Ja, Oké. ja. Oh. Ja. Als ik zie dat ik, ja, de best zo de snelweg op. Dan van Nooremung. Ja, we hebben alles. We hebben een bioscoop. Klopt, Ja, dit Kessel net. klopt. Liet toch nou het oven eten? Of, Ja, je mocht er een keer een knabbel als je wilt. Alt, wat is dat? Ja. Ben, heb je gezien? Hier ligt gewoon het avondeten van die mensen. Ligt hier gewoon buiten. Dinosaurus. Kent ze er soep van trekken? Ja, dat weet ik niet. Is het een echt bot? Het is een eigen Het is ja. een aangeboord. Hoe komt ze aan zoiets? In de winkel nu met dat. En dat is voor de hondjes? Ja, ja. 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 En die gaan er ook echt mee aan de gang? Ja. Truuswaal. Truus wel, ja, de Toos jongste wel. niet. Dat is Toos en daarachter is Truus. Oh ja, Truus was wel, ja hè, Toos-Truus hè? Toos, Ja. ja. Truus, ja, Truus is een beetje de... De angsthaas. Oh, is Truus een angsthaas? Ja, dat weten we niet wat hij heet. Dat was wel zielig. Ja, want, sorry Truus, want Truus dreigde zich naar hem door. En toen liep ze met de snoet tegen de moor op. Dus misschien dat ze door hem nou een beetje... En Toos is het tegenovergestelde. Ja. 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 En wie was er Iers? Wat denk je? Ik heb 50% kans. Ja. Ik denk Toos. Ja. Kijk. Ja. Toos is 3 en Truus is een half jaar. Ah, Toosje. Oh, Truus is pas is die pas een half jaar? Ja. Ja. Oké. Maar heb je wel eens werk van gemaakt zo, met deskundigen zo van waarom ze zo bang is? Nee, we zien als pups in de overal even naartoe gegaan altijd. En, ja. En nog, we gaan nog even naartoe. Maar ja. Oké. Ja. Maar nooit contact gezocht met een hondenfluistereer of zo? Nee. Nee? Zo, de hondenfluisteraar staat daar, zie je? Ah ja. Hey, nou Ja. even de Ja, ik weet waarom. Voor het raam, denk ik. Ja. Ja. We hebben ook, maar daar kom ik dadelijk op, we hebben ook uitgebreid gekeken naar de verzameling Beuk in de minibiep. Onnig een hobby, voor een vrouw. Van de vrouw. Ja, dat... Ja, om die Beuk erin te zetten. Ja. Maar zien dat Beuk die uit dit huishouden afkomstig zien? Oog. Want ik zoek, Hoeveel die ik kreeg. ik zoek rupsje nooit genoeg. Ot. Daar ben ze met kloor, hè, denk ik. Dat die dus Den die de 7. Ja. Nee, maar inderdaad. En dan kijk, als ze hey, bij de goeie man achter op de rug kijkt. Ja, dat is wel echt toevallig, ja? Dat is toevallig. Ja, dat is wel echt toevallig. Dat is wel een mooie, hè? Geen heilige vent. Oké, het zal hij maar gezag weer, hè, door Ja. die wederhelft. Ja. Maar vertel. Ja. Eén beeld wat er staat is van mijn vrouw, zijn oma. En die had die oma stierf toen het Lon gezegd van ik neem het beeld met. Ja, Twee. of 2. Ja, en dan ga je de belke rollen. Hè. Ja, Ja. En dan doen in we- de zin van. Ja, dan ga je ze toch wel op zoek en op jacht. Oh, niet andere oma's nog die. Nee. Oké. Nee. Ja, en zodoende. Ja. En aan wat voor criteria moet dan zo'n beeld voldoen voor dich? Ja, eigenlijk, ja, maakt niet zoveel uit. Ik heb een goede schoenpap. Ja. Dat de handjes als die kapot zijn, dat die maken. Dat die bieschilderen. Dus Echt ja. hoor? Ja.